Ja, en hoe veel te snel hij wordt, dus wat vragen in de Wat was de volgende sprong? Allee, ik zit hier nu al bijna 20 minuten te filmen. Ja, je moet eigenlijk, allee, je moet een pony hebben om daar te kunnen stoppen. En hij ging veel eilen te kunnen. Ja, je moet veel sneller gaan. Je moet gewoon zijn energie gaan. Gewoon, en dan gewoon is het lukt. Oh, dat is weer één. Oh, allee, toen van mijn keer. Ja, ik sta hier natuurlijk net in die dingen. Is dat 3? Was dat ideale tijd? Als je bijna denkt. Maar ik weet niet hoe weinig. Het was 0,0 met de eerste, 0,02 met de tweede. Ik had 0,7. Ik was pas 6 dus. Weer al. Ja, bij mij zijn er Waar is dat aan? Ja, dat is fout hè. Het is kijk kort, basisparcours. Dus ja, is het kort parcours? 4 punten. Daarnet in het niet.